Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Venray in Bedrijf. En ook vandaag ontvang ik hier in zaal 7 aan deze tafel weer een aantal ondernemers die komen vertellen over hun onderneming. Ja, en als eerste hebben we hier Briensveld Uitvaartverzorging. En dat is een bedrijf in de regio Venray dat uitvaarten verzorgt. Waren uitvaarten vroeger standaard, nu is dat wel anders. En Gerrit Arts startte dat bedrijf. En sinds een paar jaar is ook zijn zoon ingestapt, Roel. Ja, en samen komen ze vertellen wat er allemaal komt kijken bij het runnen van een uitvaartonderneming. Dames en heren, Gerrit en Roel Arts. Ik hoor dat jullie de fans hebben meegenomen. Ja, zeker. Ja, Gerrit, jij bent ruim 20 jaar geleden begonnen. Ja. Hoe zag jouw bedrijf er toen uit als je dat vergelijkt met hoe het er nu uitziet? Ik ben met niks begonnen, vooraan, dus het bedrijf bestond niet. 20 jaar geleden. En ja, ik ben begonnen als, ik kom uit de zorg. Ja. Heb me goed voorbereid natuurlijk op, uitvaarten is toch een heel andere tak als de verzorging. Ja. En het zag er zo uit dat, toen was het nog in de tijd dat de pastoors eigenlijk een beetje bepaalden van hoe het in de kerk ging. De meeste mensen waren nog redelijk standaard, de uitvaarten waren redelijk standaard. En toen ik begon had ik wel het idee van, ik wil het in ieder geval een beetje anders. In ieder geval zo van dat we de mensen, de nabestaanden, dat we er goed naar gaan luisteren en goed kijken wat willen hun, wat is hun behoefte om op een goede manier afscheid te kunnen nemen. Maar je zegt, je bent met niks begonnen, je werkte dan gewoon van thuis uit? Ja. Aan de keukentafel? Ja, precies. Zo is het begonnen, aan de keukentafel. En we ontvingen daar wat toeleveranciers en zo. En dat hebben we inderdaad aan de keukentafel gedaan. Ja, en als je dan kijkt naar hoe het nu is, hoe ziet het er nu uit? Misschien dat jij kan aanvullen, Roel? Ja, dus nu een bedrijf, het is gegroeid. Dus natuurlijk in 20 jaar, want het bestaat nu 20 jaar, zijn we toch gegroeid. Er zijn wat werknemers bijgekomen. We hebben meer uitvaart, doen we. Je maakt naamsbekendheid. Dus zo groei je toch tot Maar zit je nog steeds thuis aan de keukentafel? Nee, dat is veranderd. Want jullie hebben een eigen bedrijfspand. Ja. Nou ja, we hebben het kantoor aan huis, om zo maar te zeggen. Ja, maar dat is wel een aparte ruimte en vroeger was het gewoon in huis. Ja, absoluut. Hoe ben je er eigenlijk ooit toe gekomen om uitvaartondernemer te worden? Ja, daar word je niet zomaar, inderdaad. Nee, daarom vraag ik dat. Ik werkte in de zorg en ik zat op een punt van dat ik echt wat anders wilde. Nou, dan ga je kijken van, waar liggen je krachten, waar liggen je zwaktepunten. En de uitvaart begon me op een gegeven moment te trekken. En toen had ik iets van, ik wil dat wel doen. Hè. Dat lijkt me wel een geschikt beroep in de zin van waar ik mijn kwaliteiten wel in kwijt kon. Ja. Maar het was toen nog, wat ik straks ook zei, het was heel standaard. Ja, vooral de pastoor bepaalde hoe hoe de uitvaart eruit zag. Ja, het was heel standaard. Dus het gebeurde eigenlijk altijd op eenzelfde manier. En alles in het zwart en alles. Ik had iets van, ik wil dat wel doen. En dat lijkt me wel heel boeiend, heel apart. Maar dan wel op een iets andere manier. En wat was dan dat iets andere? Nou, dat we de mensen, de nabestaanden, dat we er goed naar luisteren. Goed kijken, wat willen hun? Wat is hun behoefte om een uitvaart te regelen? Wat is hun behoefte om afscheid te nemen van degene, hun dierbaren? Ja. En het hele persoonlijke. Dus dat je echt heel nadrukkelijk luistert naar mensen, heel intensief met die mensen die komende dagen doorgaat om die uitvaart en afscheid te regelen. Daar kom ik zo even op terug. Want toen je klaar was met je studie, ben je toen meteen bij je pap begonnen of heb je eerst nog wat anders gedaan? Nee, ik heb HBO-verpleegkunde gestudeerd. Ja. Toch ook weer in die zorg? Toch ook weer in de zorg, ja. Het is toch weer hetzelfde pad een beetje. En ik wist gewoon, ik moet iets met mensen gaan doen. Dat trekt mij, het sociale contact, dat vind ik gewoon mooi. Dat wil ik in mijn werk blijven doen. En in de zorg, toen ik de opleiding deed, toen zag ik al een en ander veranderen. En de zorg als verpleegkundige, dat trok mij steeds minder. Dus dan ga je toch eens nadenken van, wat wil je nou? Kijk, je hebt een opleiding die duurt 5 jaar. Nou ja, dat wil je niet weggooien. Nee. Dat doe je niet voor niks. Maar je zoekt naar wat sluit dan aan. En ik heb dan het geluk, mag ik het even noemen, dat mijn vader dus een uitvaartonderneming is begonnen.
En dat ik mij daar ook wel toe getrokken voel. Ja. Ik vond het altijd interessant en ik heb nu de kans gekregen om het te gaan ervaren. En die kans die heb ik En hoe is dat om met je vader te werken? Is dat te doen? Soms wel, soms niet. Ja? En hoe is dat voor jou dan? Soms wel, Ja, soms wel, soms niet. Laten we het daar maar bij houden. Ja. Ja, nee hoor, dat gaat Ja. prima. Ja. Even Gerrit, je zei het al, hè, die uitvaarten zijn veranderd ten opzichte Ja. van 20 jaar geleden. Ja, Veel ja, persoonlijker absoluut. geworden. Welke veranderingen zie je dan nu vooral? Nou, vooral het persoonlijke, Ja. dat we heel intensief met de gezinnen kunnen omgaan. Echt goed kunnen kijken wat is hun stijl van leven. En op die stijl willen ze ook, dat we de mensen ook aanbieden om op die manier van leven ook afscheid te kunnen nemen van het leven. Maar even Nee, naar de toekomst. ja. Heb jij Ja. al plannen van, die koers ga ik varen? Gaan wij varen? Er zijn zeker plannen om het in de toekomst over te gaan nemen. Ik weet nu van, dit is het werk wat ik wil blijven doen. En ik zou het mooi vinden om het voor te zetten, het bedrijf. Dus die plannen die liggen er. Hoe lang dat gaat duren, dat zei je wel, dat hebben we geen vaste periode voor, maar dat kijken hoe dat gaat. En goed, ik ben jong, ik heb ambities, en het wil niet zeggen dat ik heel groot wil, dat ik heel veel wil. Maar ik wil vooral, zoals het bedrijf nu is, want het is gewoon een goed, mooi bedrijf, dat wil ik vasthouden. Met die Gewoon de visie die we kwaliteit die jullie nou bieden, die wil je Precies. kunnen Ja. waarborgen. Ja. Ja, en die uitvaartbranche die is volop in beweging. Er is zelfs eind september hier een beleefbeurs, dat is een 50-plus beurs. En daar is een heel uitvaartplein, heb ik begrepen. En daar hebben jullie natuurlijk ook een plaats op. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Nou, wij gaan er staan als uitvaartonderneming. Maar er staan er meer dan. Nou, er staat iemand die balsemingen doet. Er staat iemand die rond de fotografie wat doet. Ja, ja. De natuurbegraafplaats Venlo is er ook bij aanwezig. Dus al een heel plein eigenlijk waar... Met allerlei disciplines die op een of andere manier met die uitvaart te maken hebben. Ja. En waar is die beurs? Dat is... Die is hier op... in de evenementenhal. Evenementenhal, ja. Verder 11 november. Dan is er ook nog een heel bijzonder Alzheimer café hier in Venray. Dat heeft het thema dementievriendelijke uitvaartzorg. Ja. Kunnen jullie daar tot slot nog kort iets over vertellen? Wat dat dan is? Nou ja, kijk, wij proberen binnen ons bedrijf de kwaliteit hoog te houden door ook scholing aan te bieden, ook bij onszelf, bij onze medewerkers. Daarmee hebben we sinds kort het keurmerk voor dementievriendelijke uitvaartzorg. Dat je in Nederland zie je toch heel veel mensen die met dementie achterblijven. En die mensen die hebben volgens ons ook gewoon goede begeleiding nodig. En daar vragen mensen ook om. En dat keurmerk hebben we dus behaald. Ja. En wij willen nu bij het Alzheimer Café willen we daar mensen kennis mee laten maken. Ja. Ja. En dan gaat het erom dat iemand met dementie, die verliest zijn of haar partner. Precies. En hoe ga je daar dan Precies. mee om Ja. tijdens een uitvaart? Ja, dat die niet verloren gaat in het geheel. Ja. En dat hij goed betrokken raakt ook bij dat afscheid. Dat Ja, is natuurlijk mooi. heel belangrijk. Ja. En bijzonder. Ja, Goed zo. zeker. Ja. Nou, ik hoor het wel, volop plannen, nog heel veel te doen. En ik wens jullie daarbij heel veel succes. Dankjewel. Dank jullie wel. En jullie krijgen een groot applaus. Luister maar. Goed zo. Dank je wel. Ja, Novia Communicatie en Clip Storytelling helpen bedrijven samen aan een wow-factor. En Dagmar Matthijssen van Novia Communicatie en Inge van der Borgt van Clip Storytelling, die komen precies vertellen hoe dat zit. Hier zijn ze. Dagmar en Inge. Ja, wow-bedrijf heet het. Ja. Ja, en wat is dan dat wow-bedrijf? Dat heeft verschillende uitleggen eigenlijk. Aan de ene kant staat WOW voor Way of Working. Een hele mooie Engelse term. Want je schrijft het WOW, hè? Maar Ja, je moet het WOW uitspreken inderdaad. als wow. Wow. Ja, Wow. oké. Ja. En dat betekent eigenlijk de manier van werken. Way of Working, de juiste manier van werken. En wat we doen is kijken wat de bedrijfscultuur is bij een onderneming, om ervoor te zorgen dat ze de juiste mensen aantrekken. En dat is niet altijd het geval dus? Nee, wat we merken is dat er op korte termijn acties worden ondernomen en dat er eigenlijk te weinig opgelet wordt van wat voor bedrijf zijn we nu en welke mensen passen dan ook bij ons. Ja. Want wij denken als je daar eerst goed naar kijkt en ook goed jezelf kent, dat je dat dan ook goed kunt uitstralen. Precies. En dan juist die kandidaten aantrekt die ook bij je bedrijf passen. En als de way of working klopt, dan krijg je vanzelf wauw.
Een wauwfactor, een wauwstempel. Ja. Dan wordt je een wouwbedrijf Dan eigenlijk. word je een wouwbedrijf. Mooi. En want jullie zijn, naast dat je samenwerkt aan dat wouwbedrijf, hebben jullie ieder een eigen bedrijf. Jij doet dat nog samen met je zakelijke partner Leonie. Ja, klopt. Hadden jullie het nog niet druk genoeg? Ja, nou, we hadden best wat te doen. Ja. Maar wij merkten steeds meer bij bedrijven waar wij kwamen dat ze toch wel moeite hadden om personeel te vinden. Hè. Met name in de zorg en in de techniek zie je dat bedrijven eigenlijk in een hele kleine vijver tegenwoordig aan het vissen zijn. En het onderwijs is het ook lastig, geloof ik. Onderwijs hè? ook lastig. En natuurlijk zijn we vaak al bij bedrijven om hen met de communicatie te ondersteunen. En ze van advies te voorzien. Maar dit werd eigenlijk een steeds groter issue, merkten wij. Ja. En toen hebben we bedacht dat we het aardig zouden vinden om daar ook een specifiek aanbod op te ontwikkelen. Daar hebben we eigenlijk een samenwerking met Inge in gevonden, die ook vanuit haar expertise, maar dan kan ze zelf meer Ja, want hoe vertellen. vullen jullie dan aan? Jullie vooral op dat communicatiestukje? Ja, wij meer eigenlijk vanuit de strategische aanpak Ja. en eigenlijk meer de verdieping vanuit wie ben je als bedrijf. Daar samen met medewerkers van een bedrijf ook naar op zoek gaan. Ja. Zodat je dat ook met elkaar helder krijgt. Wat waarderen medewerkers in een bedrijf? Wat zijn de waarden van een bedrijf? Waar zijn medewerkers trots op? Nou, die zoektocht en die je dan kunt vertalen uiteindelijk naar een werkgeversmerk. Daarin waren wij eigenlijk ook al wel actief. En hebben we ook een aanpak voor ontwikkeld om dat samen met medewerkers op een hele effectieve, snelle manier te doen. Maar dan kom je in een stukje uitwerking en dan zijn een aantal andere factoren vaak ook belangrijk. En dan komt Inge En daar in beeld. kwamen wij Ja. Inge tegen. En Ja. dat sluit mooi op elkaar aan. Van wat doe jij dan, Inge? Storytelling, en dat betekent in feite het verhaal uitdragen van de ondernemer. Zodat die zichtbaarder is en daarmee zijn klanten boeit en uiteindelijk bindt. Ja. En dat is goed voor zeg maar een stukje sales, voor een stukje marketing, maar ook voor een stuk recruitment. En als je dan zeg maar vanuit storytelling nog verder gaat voor de bedrijven die lef hebben, dan zet je social storytelling in. Ja. En dat betekent dat je eigenlijk de mensen binnen een bedrijf gaat motiveren om hun eigen verhalen op te halen en om die weer te gaan delen via hun eigen social media. Waardoor, dat zul je begrijpen, het bereik gigantisch groot is. Plus, je vist in de vijver van de mensen. Bijvoorbeeld, je bent net afgestudeerd en je deelt via je eigen social media bepaalde verhalen van je bedrijf waar je kerstvers woont of werkt of al langer werkt. En dan benader je ook meteen zeg maar, de mensen die bijna afstuderen of die je ontmoet hebt bij de sportclub of dergelijke. En door dat samen te voegen, dan ontstaat er vuurwerk. En We hadden ons eerste wauw-momentje. Ja. Hebben jullie het ook op je eigen bedrijf toegepast met elkaar zo? Nou, wel het wauw-moment hebben we Wij ervaren. hebben op zich geen personeel, dus dan hoeven we daar minder aandacht aan te besteden. Maar we dragen uiteraard wel uit waar we mee bezig zijn. Ja. Dat doe je inderdaad heel goed. Het is natuurlijk niet zo dat je altijd per definitie met social media aan de slag gaat. Hè? Als je een bouwbedrijf wil worden en als je wil uitdragen wie je als bedrijf bent. Maar het is zeker een van de belangrijke tools tegenwoordig. Omdat als al je medewerkers daaraan bijdragen, allemaal ambassadeur zijn op dat sociale netwerk, dan krijg je een veel groter bereik. Ja. Maar er zijn uiteraard meer mogelijkheden om als bedrijf dat te communiceren. Dat is Want we gaan eigenlijk best wel ver als we zeg maar, bij zo'n bedrijf aan het kijken zijn met de medewerkers van nou, wat voor bedrijf ben je nou? Ja. Dan beperken we ons niet alleen tot zeg maar de media, maar bijvoorbeeld ook een bedrijf, hoe voelt dat nou? En als we bijvoorbeeld zeggen, nou wij zijn een heel sociaal bedrijf en wij zijn erg mensgericht. En als we binnenkomen en je komt in een halletje waar je niemand tegenkomt en er staat een laptop op een schapje waar je op een toets moet drukken en dan komt er misschien ergens iemand vandaan. Dan ga je vragen stellen. Dan gaan wij vragen stellen, ja. En waarin onderscheiden jullie je dan van andere bedrijven in diezelfde branche? Of zijn jullie zo uniek dat er geen andere bedrijven zijn? Ja, nou, Daar heb je een punt. Ja, heel erg uniek. Nou ja, nee, natuurlijk, er zijn veel bedrijven met dit onderwerp bezig. Maar wat wij eigenlijk wel proberen, is bedrijven te helpen om dat niet alleen op korte termijn een campagne of zo te bedenken, om op korte termijn personeel te werven, maar ook op de langere termijn echt eraan te werken dat je echt een werkgeversmerk bouwt. Ja. En dat je op de langere termijn mensen aantrekt die ook zeggen wij willen echt heel graag bij dat bedrijf werken en zich ook spontaan eigenlijk aandienen met een open sollicitatie of stagiaires die zeggen van nou, als ik zover ben dat ik stage moet gelopen, wil ik dat bij dat bedrijf. Dan wil ik dat daar gaan doen. En dan moet je zorgen dat je als En bedrijf... dan als je even voor de kijkers van dit programma, een groot bedrijf in Nederland die dat heel goed doet volgens jullie. Om even een beeld te krijgen van wat jullie nastreven.
Nou ja, dan zou ik Coolblue noemen, maar dat is natuurlijk wel een beetje een open deur. Maar wat zij heel erg goed doen, is op een hele consequente manier het plezier in werk uitdragen. En dat op hele originele manieren vertellen ze dat. En ze zijn op verschillende plekken ook aanwezig met die verhalen. Dus ik denk dat Coolblue wel een van de bedrijven is waar mensen heel graag willen werken. Ja. En er is al heel lang een top 10 of zo van bedrijven waar mensen graag werken. En die verandert niet zo heel sterk. Dus je ziet dat bedrijven toch een bepaald imago als werkgever hebben. Ja. Waar mensen van zeggen, ja, dat bedrijf heeft aanzien. Of inderdaad, het is een bedrijf wat heel erg investeert in zijn medewerkers. Daar willen we graag werken. Vaak denk ik ook gewoon vergeten dat je wat te vertellen hebt, dat je wat te laten zien hebt. En dat je uniek kunt zijn en ook wel bent vaak. En ik denk dat mensen het vaak gewoon zelf niet zien. Een stukje bedrijfsblind. En ook niet zien hoe je dat dan congruent kunt uitdragen. Want daar gaat het natuurlijk om, dat het wel klopt. Nou, al die bedrijven die nu kijken en die denken van misschien moet ik ze eens inschakelen, die weten jullie in ieder geval nu te vinden. Ja. En voor welke bedrijven is het interessant om eens contact met jullie op te nemen? Moeten dat grote bedrijven zijn, kleine bedrijven? Maakt het niet uit? Nee, maakt eigenlijk helemaal niet uit. Alle bedrijven die zeggen van nou, wij als Briensveld aan de bel trekt, ik noem maar wat. Als zij medewerkers nodig hebben en ze willen dat graag op een goede, duurzame manier uitdragen, dan zijn ze van harte welkom bij ons. Maar Briensveld hoeft dat natuurlijk niet, want die hebben die wow-factor natuurlijk al lang. Maar jij ziet met name in de gezondheidszorg, in de techniek en zo, die bedrijven die hebben vaak, die vissen gewoon in die hele kleine vijver met z'n allen. Daar moet je je onderscheiden. Plus wat bedrijven zich nu ook steeds vaker realiseren, de concurrent die je hebt op product- of dienstenniveau is een hele andere concurrent dan die je hebt op arbeidsmarktniveau. Ja. Dus die bedrijven die je nooit als een soort concurrent hebt gezien, die zitten ineens jouw potentiële medewerker uit een vijver te vissen. Ja, en dan merk je inderdaad dat er een tekort is bijvoorbeeld in die branches die je noemt. En dan ineens moet je dat gaan doen, omdat je anders inderdaad achter dat net vist. Ja. Even voor mij en alle andere ondernemers die kijken. Heb je nog een praktische tip waar ik meteen mee aan de slag kan, zodat ik morgen al een klein beetje meer wow-factor heb? Nou, ik denk dat je die al aardig aan het hebt. En ik zou zeggen, blijf gewoon vooral jezelf en blijf vertellen en uitstralen wat je doet. En je bent alleen, dus er kan ook geen incongruentie ontstaan. Ik zou zeggen, blijf doen wat je doet en blijf dat vooral ook uitstralen en vertellen. Nou, kijk, dat is een fijne tip. Het is een compliment. Dankjewel. Mooi is dat. Laten we daar mee afsluiten. Ik ben ervan overtuigd dat na vandaag heel veel bedrijven jullie weten te vinden. Zullen we de URL dan nog even noemen? Oh, noem die eens. Dat is wow-bedrijf.nl. En dat streepje moeten ze niet vergeten. Nee. Helemaal goed. Mag ik een heel groot applaus voor de dames. Dank jullie wel. Ja, 3 jaar geleden verhuisde Rooiboek van de Hofstraat naar de Schoolstraat. En om die verhuizing mogelijk te maken destijds werd onder andere gebruik gemaakt van crowdfunding. En hoe is het nu toch eigenlijk met Piet Speld? We gaan het horen, want hier is hij. Dag Piet. Dag wel. Kijk eens. Ja, en eigenlijk willen we ook weten hoe het met Piet is, maar ook met Maria. Die zit hier op de eerste rij, want jullie runnen de winkel samen. Nog steeds, ja. En het gaat voortreffelijk. En ja, ik heb Maria nog steeds niet aan de ketting. Die blijft rennen. Die blijft gewoon rennen? Die blijft rennen. Gelukkig, ja. Want hoe ging dat nou 3 jaar geleden? Verhuizen en investeren door middel van crowdfunding. Ja. Neem ons nog eens even mee naar dat verhaal. Ja, dan moeten we dus even terug naar 2016. Hè. In het voorjaar zijn we daartoe gestart met die crowdfunding. De centen die zijn inmiddels al lang besteed. Die zijn al bijna verdwenen en ook al bijna terugbetaald. Dus dat is al mooi. Ja. Wat hebben we ermee gedaan? Ja, het was heel intensief en spannend, moet ik zeggen. Maar even, maak het niet te spannend, want het is uiteindelijk allemaal wel gelukt, uiteindelijk toch? is het allemaal goed gekomen. Ja. En hebben wij de zaak kunnen openen in september 2016. Ja. En nog steeds blij en gelukkig op de plek waar je nu zit? Ja, absoluut. Ja. Als ik vertel dus dat de toename in het publiek 57% was, van dag 1 op dag 2, zeg maar, na de verhuizing. Ja, dan heb je in ieder geval gezien dat wat dat betreft dat het wel snor zit. En dat die aanloop er best wel is. Ja. Want dat misten jullie inderdaad daar in de Hofstraat. Ja, dat was, daar zagen we, als ze snel waren met kijken, dan zagen we mensen passeren. Maar omdat het maar 5, 7 meter was, dan zijn ze ook passeren. En waar je toen ook tegenaan liep, kan ik me herinneren, is jullie hebben heel lang de naam van de Munnikhof gedragen. Ja. En mensen dachten dus ook nog steeds dat jullie van de Munnikhof de boekhandel waren. Ja.
Toen heb je Rooiboek als naam gekozen. Ja. Hoe is dat nu, 3 jaar later? Merk je dat is Rooiboek inmiddels een gevestigde naam? Ja, maar of dat we nu eigenlijk zijn daar waar we willen wezen, dat kan ik nog niet zeggen. Is de Venrij toch een beetje hardnekkig Wij zo? krijgen nog steeds mensen binnen die komen vertellen dus dat ze de Pelemaars niet ontvangen hebben. En dan, we willen ze altijd helpen en we geven dan op zijn minst een telefoonnummer. Maar ja, dan moet het bij laten, want dat kun je niet blijven doen. Ja. Dus Maar- goed dat je nu toch weer eventjes hier zit Ja, om nogmaals te ja, vertellen. ja. Rooiboek is echt een hele andere winkel wat dat betreft, heeft toch? niets meer met Van der Munthof te maken. En als je dan kijkt even naar die boekhandel. Wat zijn sindsdien de ontwikkelingen als je kijkt naar de boekenmarkt, de kantoorvakhandel? Ja. Wordt er bijvoorbeeld meer of minder gelezen ten opzichte van 3 jaar geleden? Ja, wij stapten eigenlijk al slecht in 2011 toen we de zaak overnamen. En we hebben dus zeg maar de faillissementen gezien van Selectis, van Polare. En ja, er zijn ook nog heel veel boekhandelaren daar achteraan gegaan die dus gewoon de zaak hebben moeten beëindigen. Ja, dat was voor ons niet hoopvol. Toch hebben wij steeds gezegd van, daar gaan we iets van maken. Ja. En dat is redelijk gelukt, maar nog niet alles. Want na die investeringen die we gedaan hebben en het enthousiasme die wij hadden, kregen we natuurlijk met iets anders te maken. En dat was internet. Ja. Dus zeg maar het Maar dat is dus die die verandering is dat vooral inderdaad van de fysieke winkel. Mensen gaan niet meer zoveel naar die fysieke winkel. Ze gaan vooral online, bol.com, een boek bestellen. Ja, precies. En die 57% waar ik het dus net over had, ja, die zag je bijvoorbeeld in 2017 reduceren met 6,5%. Vorig jaar was dat 8,7%. Je bent als wel dat van de zo getallen, door- hè, Piet? Ja, heel graag. Ja. Heel graag, ja. Maar ja, daarom kun je sturen erop. En dat is natuurlijk absoluut belangrijk als je dus een eigen onderneming hebt. En om die bouwfactor misschien te kunnen. Ja. Maar even, online winkel, want hoe heb je daarop ingespeeld? Jullie hebben ook een online boekwinkel, toch? Ja, maar dan ga je dus opboksen tegen een bol. En hoe doe je dat? Vlak. Dat is bijna niet te doen. Waarom niet? Omdat wij namelijk niet zo kapitaalkrachtig zijn dat wij miljoenen kunnen investeren in een stuk marketing en een naamsbekendheid. Nou hoeft dat ook niet landelijk, maar dat is zelfs in Venray en omstreken is dat al verdomd moeilijk, want bol zit er gewoon in gegraveerd, zou ik bijna zeggen. En dat is lastig. Maar toch lukt het jullie om het hoofd boven water te houden. Ja, maar het blijft bikkelen. Het blijft wel bikkelen. Het blijft bikkelen. En vandaar ook dus dat wij, zeker vanaf 2016, toen wij dus opnieuw zijn begonnen met een herstart, gewoon per se toch daar een succes van wilden maken. Ja, en zijn er En dan ook dat is dan dingen, want moeilijk. je zegt ik moet heel creatief zijn als ondernemer. Ja. Ik moet alles goed in de gaten houden. Zijn er dan ook dingen die je hebt ontwikkeld waardoor je zegt van hé, daar heb ik een succes geboekt. En dat werkt dus echt heel erg goed in zo'n fysieke winkel. Ja, in de fysieke winkel, dat kun je dus dat bijvoorbeeld doen met ik noem maar iets met printers, door printers aan te bieden. Die kan ik wel niet voluit in de winkel etaleren, maar ik kan het wel aanbieden en dan scherp kijken dus naar internetprijzen en daaraan spiegelen. Ja. Zo kunnen we wel, en dat kunnen we dan wel in de winkel laten zien, dat zijn bijvoorbeeld de cartridges. Ja. Ik had vroeger zo'n printer. Ik had altijd het idee als ik 3 blaadjes had geprint dat het ding weer leeg was. Ja, precies. Maar dan moet je niet iedere keer een nieuwe kopen, want er zit maar 3 milliliter in. Maar dan koop je dus een cartridge, een XL of wat dan ook. En dan kun je dus best wel een poosje vooruit. Nou, bij onze alternatieven van kantoren kun je er dus nog een poosje langer mee. Maar dan reduceer je ook nog eens een keer 25 tot 35% in prijs, in kosten. Nou, kijk, en dan wordt het interessant, dan wordt het leuk. En dan betaal je dus in plaats van bijna €100, betaal je dus 56 of iets dergelijks. Kijk, en dan bespaar je toch weer een hele hoop. Ja, en weet je wat dan ook nog zo leuk is? Ja. Onze marge is beter. Nou, dat is heel fijn. Dus vanaf mes snijdt morgen op nog twee meer kanten. mensen die bij jou die cartridges komen halen. Hey, waar je dan ook tegen opbokst, zijn natuurlijk die e-readers. Ja, dat is Want waar. de papieren boeken die worden veel minder verkocht. Hoe ga je daarmee om dan? Ja, we verkopen ze ook. Ik bedoel, je moet alles aan kunnen reiken, ook die. Nou moet ik zeggen, wat betreft de e-readers verkoop en daarmee ook de downloads, de e-books, dat is een beetje stabiel de laatste jaren. De laatste 2 jaar moet ik zeggen, 17, 18. Dit jaar zien we toch weer iets wat verhoging. Maar dat wordt eigenlijk teweeggebracht door het gemak wat internet dus biedt, maar ook in abonnementsvorm. En dan wordt het dus een iets ander verhaal.
En dat geldt dus ook voor de podcast en ook voor de luisterboeken. Ja, maar we bieden ze allemaal aan. Ja, je zal wel moeten. Ja, wil je kunt ik niet haast anders. zeggen. Ja. Ja. Wat vind je zelf het leukste item wat je verkoopt in de winkel? Waar word jij helemaal warm van? Waar word ik nou warm van? Ja, Ik word niet zo gauw warm. je wordt niet zo gauw warm. Nee, niets verbaast mij meer. Dat heb ik ondertussen wel geleerd in het ondernemen. Maar stel, ik kom morgen binnen, Piet, ik zeg Piet, ik weet bij God, ik wil hier iets bij je kopen. Ja. Verkoop mij nou het mooiste boek dat je hebt. Welk boek is Ja, dat? dan ga ik toch vragen om over een paar weken eigenlijk terug te komen en eens te informeren naar het tweede deel van het boek Venray en Kerkdorpen. Ja. Het eerste deel, dat is 2 jaar terug is dat uitgekomen, in 17 is dat geweest. Ja. Dat was een razend succes is dat. Prachtig boek is dat, goed geïllustreerd, prachtige foto's erin. Heel veel werk aangedaan door heel veel mensen. En er komt nu een deel 2 in eind september, oktober. Nou, dat boek dat ga ik bij iedereen aanbevelen. Want daar staan nog meer prachtige foto's in, maar dan van Venray Sec. Gewoon van het Dus niet van de kerkdorpen, echt van stad Venray. En dat is Venray. dus het boek wat we moeten hebben. Juist. Daar moeten we straks. Ja. Bij Sinterklaas moet iedereen dat in zijn schoen hebben. Bij kerst moet iedereen het onder kerstboom hebben. Ja, absoluut. Ja. Dat boek moeten we hebben. Dat boek moeten we hebben. Hou dit vast, Piet, dan komt het helemaal goed. Oké, mag ik erop, Rob? Ja, mag ik een heel groot applaus voor Piet. Dank jullie wel. Piet, dank je wel. Ja, dames en heren, van al dat gebabbel hier aan tafel, zoals iedere keer weer, hebben wij natuurlijk enorme honger gekregen. Dus we gaan eens even kijken in de keuken bij onze kok Harold, wat hij dit keer voor ons gemaakt heeft. Harold, vertel. Goedemiddag, we zitten weer midden in het mosselseizoen. Tijd is weer voor de mosseltjes. Wat we gaan doen, mooie Zeeuwse mosseltjes. We hebben ui, bleekselderij, wat tijm, een knoflookje en natuurlijk witte wijn. Als eerste doen we wat ui in de pan. Daarna bleekselderij. En wat tijm. Dan de mosseltjes erbij. De knoflook en natuurlijk de wijn. Zetten ze op het vuur. En laten ze 1 keer opkomen. Op het moment dat die opkomt, schudden ze om, zijn ze klaar. Ze zijn zover. Eventjes omschudden. En uiteraard ze weer de sausjes en frietjes bij. Eet smakelijk. Ja, dames en heren, dank jullie wel voor het kijken naar deze uitzending van Venray in Bedrijf. En willen jullie nou ook een keer aanschuiven bij mij aan tafel? Neem dan contact op met de redactie van Peel en Maas TV. Dank wel voor het kijken en tot de volgende keer. En tegen jullie zeg ik, smakelijk eten. Ja.